Welkom iedereen, mijn naam is Fabian. Jullie weten, ik ben weer terug op YouTube en ja, er zijn een paar dingetjes veranderd. Ik woon nu in Zweden. Ja, dat is een heel verhaal, maar ik zal het even aan jullie vertellen, want Zweden is echt best wel tof om in te wonen. Nederland heb ik natuurlijk de andere 23 jaar van mijn leven gewoond. En ik dacht dus, het is tijd voor iets nieuws. Dus ik dacht van, ja, we gaan naar Zweden. In Nederland is er bijna geen natuur. Ja, het is toch wel beperkt, zeker als je echt in zo'n grote stad woont. Dus ja, dat is de eerste reden dat ik naar Zweden ben gekomen. De natuur is echt super, super mooi. Ik loop hier 5 minuten van mijn appartement af en ik zit gewoon midden in bossen en bergen en rivieren en meren. Dus ja, dat is super fijn natuurlijk. En ik wilde heel graag mijn Engels accent verbeteren. Natuurlijk, mensen uit Nederland, die hebben vaak zo'n Engels accent. Voor internationale mensen is dat wel aan te horen, maar andere Nederlanders die een andere Nederlander horen met een Nederlands accent. Ik was bijvoorbeeld met een vriend op vakantie en we gingen toen naar de bakker. En hij wilde een brood hebben. En hoe hij dat zei, dat was echt zo van... Can I have the bread? En ja, daar wilde ik dus aan werken. Ik wilde echt zo'n supermooi Engels accent creëren. En ik heb hier nu 4 maanden gewoond. En ja, het is echt wel verbeterd. Maar je moet wel echt met mensen contact hebben om überhaupt genoeg Engels te spreken dat je dat echt kan verbeteren. Maar dat is waarschijnlijk wel een beetje gelukt. Daarnaast was er natuurlijk de hele crisis met mondkapjes en zo. Ja, je werd helemaal gek gewoon. Je moest overal een mondkapje op en... natuurlijk, daar ben ik hartstikke voor. Ik wil niet dat het virus uitspreidt, dus begrijp me niet verkeerd. Je voelde je gewoon een beetje klemgedreven, je kon niet zoveel meer. En ja, toen kwam ik in Zweden. En Zweden is een heel ander land, een hele andere cultuur. En mensen zijn hier nooit verplicht geweest om een mondkapje te dragen. En mensen wonen hier ook veel verder uit elkaar. Dus de verspreiding zou in principe langer moeten duren, omdat mensen gewoon veel verder moeten reizen om met andere mensen in contact te komen. En daarnaast is het ook in Zweden, mensen hier die houden niet echt van small talk. En dat betekent dus dat mensen niet echt een praatje gaan maken met elkaar. En op die manier verspreidt het virus ook niet zo snel. Dus alles was gewoon open. En er zaten wel nieuwe tijden aan natuurlijk aan alles. En bijvoorbeeld geen nachtclubs of zo, die waren natuurlijk niet open. En ja, ik heb daar niet heel veel gebruik van gemaakt. En ik heb natuurlijk gewoon een mondkapje gedragen overal. Maar in ieder geval, het was hier in die tijd een stuk relaxter. En ik denk dat de mensen ook minder stress hier. Want anders zouden wel meer mensen een mondkapje hier dragen. Als vierde was ik ook benieuwd naar hoe mensen zo gelukkig zijn hier in Zweden. Natuurlijk, Zweden staat heel hoog aangeschreven bij de landen met de gelukkigste mensen. En met mensen die het langste leven. En ik heb een beetje gevonden dat dat vooral komt door hun work-life balance. Dus wanneer zij gaan werken, zit er niet zo heel veel druk op hun. Omdat ze ook bijvoorbeeld een jaar gewoon pauze kunnen nemen. Waarschijnlijk niet bij elke werkgever. Maar als ze denken van ik wil iets anders doen, dan kunnen ze dat ook gewoon doen. En dan is daar ook gewoon tijd en geld voor. Daarnaast zijn mensen natuurlijk veel meer in de natuur. Dus dat helpt ook mee met mensen gelukkiger maken. Verder is het ook een land met veel meer ruimte. Dus waarschijnlijk zijn woningen goedkoper. En is er meer grond voor iedereen. Dus iedereen heeft dus veel meer mensen. Niet iedereen natuurlijk. Heel veel mensen wonen hier ook gewoon in een flat of een appartement zoals ik. Maar hoe heet het? Er zijn gewoon meer huizen met een tuin en dat soort dingen. Ik denk dat dat in een bepaald punt wel mee kan helpen. Ook uit mijn eigen ervaring heb ik ook gezien dat mensen in Zweden je graag willen helpen. Tenminste, ik woon hier in een appartement en elke keer als er iets stuk is, iets is niet goed, je bent ergens niet blij mee, of ergens is een deur kapot of wat dan ook, maakt niet uit waar, dan wordt dat best wel snel gemaakt. En ik denk dus dat dat te maken heeft met dat het hier best wel koud wordt in de winter. In de winter zou ik hier trouwens niet willen zitten, in de zomer is het best wel leuk. Maar omdat er een soort mindset is dat alles snel gemaakt moet worden. Want in de winter kunnen mensen bijvoorbeeld bevriezen. En het kan helemaal uit de hand lopen. Bijvoorbeeld als iemands verwarming niet werkt. Dus ik denk dat die mindset er een beetje is dat mensen veel sneller geholpen worden. Omdat het anders misschien wel gevaarlijk is. En natuurlijk, behalve al die redenen, is de belangrijkste reden eigenlijk dat mijn vriendin hier woont. En ik woon nu bij mijn vriendin hier in dit appartement. En zij studeert hier voor haar minor in het buitenland. Dus ja, eigenlijk zijn die redenen, die waren er ook wel. Maar de belangrijkste reden is eigenlijk gewoon dat ik bij mijn vriendin ben gaan wonen hier in Zweden. Bedankt voor het kijken iedereen. En nog een shout-out naar degene die me deze vraag had gesteld over Zweden. In ieder geval, als jullie het interessant vinden en wat geleerd hebben, laat een duimpje achter. En dan zie ik jullie weer in een volgende video.